Ik ben de gelpolish aan het zetten en ik heb net een glanslaagje geplaatst. Nagelstudio Bluesage in Houthalen wordt het distributiepunt van Europa voor Le Chat, een Amerikaans bedrijf in nagelverzorgingsproducten. De oprichter Newton Lou kwam hiervoor zelf naar Limburg. The purpose of my trip here is, first we've been doing business with Bluesage and Crystal for the last 2 years, and we see the progress of they bringing the Chats to Belgium market. So I was invited to come here to explore the market in Belgium, and they were connecting me with several agencies here, LRM and the Flanders Investment Group, to see what the possibility of having the Chats more as a gateway here, as a distribution point for Europe. So that was my purpose, to come here to explore possibility, and look like Belgium is a very good place, a very welcome environment for the business. So we are coming up with a home care kit that they can buy at home and use it for themselves, but at the same time they can come to the salon, and the salon people can teach them how to use it and buy it at home and do it themselves, and that seems to be very big now throughout United States and Europe. Ik voelde me een klein beetje verveeld als er mensen bijvoorbeeld van Nederland naar hier kwamen, die dan bijvoorbeeld 3 uur of 2 uur in de auto hadden gezeten en dat ze dan producten wouden bezichtigen van Le Chat, dat het winkeltje hier zo klein was. En toen dacht ik, ja, ik kan ze eigenlijk niet goed ten dienste stellen. Allee, ik ga misschien beter de winkel vergroten, zodat zij de producten beter kunnen zien en een beter feeling daarover hebben. En dat is blijkbaar gelukt. Bluesage opent alvast volgende week de vernieuwde winkel om Europa te veroveren. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.